kom niet uit een extreem muzikaal gezin. Mijn moeder speelde weliswaar wel behoorlijk goed piano. En mijn vader die deed ook wel eens een poging. Nee, mijn vader was architect en mijn moeder kleuterleidster. Maar ze hebben wel ooit op pianoles gedaan. Maar dat heeft heel weinig opgeleverd. Omdat ik dat... ik vond er geen moer aan die pianolessen. En ik vond het ook helemaal niet leuk om het van zo'n juf te leren. Ik vond het altijd leuker om dingen zelf uit te zoeken. Trocorne, Live de France, Port Salut, Loge. Mijn eerste bandje, dat was de Pim en Wim Show. Dat was een band die op de middelbare school ontstaan is. En op die school hadden we een paar fanatieke leraren. Een leraar natuurkunde en die een Super 8 camera had. En die had een hobby als filmer. En we hadden een leraar Nederlands die vond zichzelf wel een scriptschrijver. En die twee die maakten filmpjes. En daar vroegen ze op een gegeven moment ons bij om de muziek te maken. Dus we hadden met Pim en Wim Show hebben wij muziek gemaakt voor de film Kaas. Ik speelde eigenlijk in de Pim en Wim Show al basgitaar. Maar toen ben ik eigenlijk meer geluidtechniek gaan doen. En een van die bandjes die ik mixte, dat was de Young Kin Band. En dat was een band in de 80 jaar, eind 70 jaar, begin 80 jaar. En daar speelde Jacques al in. En zo heb ik Jacques eigenlijk leren kennen. Ik mixte zijn bandje. En dat bandje ging uit elkaar, ook weer natuurlijk. Alle bandjes gaan uit elkaar. En daaruit ontstond Pew Pew. En in die tijd, toen werd de muziek voor mij alweer een stuk leuker. En toen was er een band die zocht een bassist. En dat was een band die later Duplex Johnson is geworden. Daar ben ik in gaan spelen. En daar speelden we ontzettend vaak mee. 80 keer per jaar of zo. En we hebben zo rond 1984 hebben we met Duplex Johnson zo bijna een half jaar in het voorprogramma van de Golden Earring gespeeld. En daaruit is een beetje een vriendschap met George Kooijmans en Barry Hay ontstaan. En zo, George Kooijmans woonde in België, ik woonde in Breda. George kwam me altijd ophalen, we reden altijd gezamenlijk naar shows. En opeens zei George, ja, ik heb nog een 8 sporen, die mag je van me lenen. Dan ga je maar eens een beetje fatsoenlijke demo's maken. Dus George heeft dat ding bij mij gezet en heb ik later overgenomen van hem. En daar heb ik ontzettend veel demo's meegemaakt. En een van de eerste dingen die ik met die 8 sporen deed, het was een cover ontleden. Dus het was een nummer van de Beach Boys, God Only Knows. Ik dacht, nou heb ik 8 sporen, dan kan ik al die koortjes eens lekker gaan uitzoeken en zo. Dus dat heb ik allemaal gedaan. En zo is eigenlijk dat een beetje begonnen, dat ontleden van bestaande muziek. Wat ik tot op de dag van vandaag ontzettend leuk vind om te doen. Toen Jacques en ik in Amsterdam zaten, toen dachten we gaan het boel eens omdraaien. We hadden zoveel live gespeeld, maar het wilde niet lukken met platen en zo. En toen dachten we gaan eerst maar eens fatsoenlijke nummers schrijven. En dan zien we wel wat we daarna ermee doen. En toen hadden we op een gegeven moment, we waren die 80 jaren muziek een beetje beu. We wilden toch weer terug naar een wat organisch materiaal. Toen kwamen we tot een soort 60s concept. En dat is Tambourine geworden. En, we luisterden toen veel naar West Coast bandjes. Zoals The Byrds, Amerikaans. Maar ook naar Engelse bands zoals The Who, Small Faces, The Kings. En ook de Beatles. En met Tambourine hadden we op een gegeven moment een leuke radiohit
genaamd High on the Moon hebben we ook nog een top 40 notering mee bereikt. En we hadden een ontzettende leuke debuutplaat. Het was een soort fris concept waar we ons heel erg in konden vinden in die tijd. En dus ik luister best nog wel met plezier naar af en toe. Het is niet zozeer het concept van Tambourine dat bewondering afdwingt. Want revivals van oude muziekstijlen kenmerken zich maar al te vaak door effectbejag. Hoezeer ook van deze authentiek klinkende productie het plezier afstraalde om de Flower Power nog eenmaal te laten herleven, het is bovenal de kwaliteit van de liedjes zelf die overtuigt. En na Tambourine, toen werd ik door iemand gevraagd om in de nieuwe band van Richard Jansen te komen spelen. Richard Jansen was de frontman van de Fatal Flowers. En die had een nieuwe band. En daar werd ik gevraagd om keyboard te spelen. En dat was Shine. En in Shine zat ook J.B. Meijers. Die heb ik daar leren kennen. En daar ben ik toen ook bevriend mee geraakt. I don't belong here. Maar goed, op een gegeven moment ben ik daar uitgestapt. Kan ik me herinneren. En toen werd ik gevraagd door Monique Kleeman van Lois Lane. Monique die wilde iets heel anders met Lois Lane. Die wilde helemaal anders gaan doen. En die vroeg mij of ik nummers wilde schrijven en de nieuwe plaat wilde produceren. En dat heb ik toen gedaan. Daar hebben we een geweldige hit gehad met Tonight. Waar ook een clip bij werd gemaakt. Die clip daar was behoorlijk over nagedacht. Ze hadden een groot wit decor gebouwd. Met een scenario. Ze hadden van alles bedacht. Maar toen het decor gebouwd werd, toen vierde ik mijn verjaardag. Met de dames en iedereen en alles erbij. En het was een feestje dat tot in de ochtend duurde. En we waren goed naar de kloten natuurlijk. En toen moesten we de volgende dag moesten we die clip gaan draaien. En dat werd één grote chaos. Het hele scenario was meteen van de baan. En er stonden badkuipen. Iedereen was meteen zeiknat. Er waren instrumenten waren aan barrels geslagen. En die makers van die clip die vonden het ook allemaal veel leuker. De hele spontaniteit. En het was een geweldig mooie puinhoop. Na een paar jaar ben ik er ook weer mee gestopt. Toen ben ik weer... even denken hoor. Toen ben ik weer geluid gaan doen. Want toen kwam JB uit Shine. Die kwam op een gegeven moment met Felix aan bij mij. Die was een nieuw bandje begonnen met een gast uit Ierland. En dat was Felix McGinn. Daar ben ik toen het geluid van gaan doen. En zo heb ik Felix ook weer leren kennen. Dan heb ik ook nog een tijdje in een band met Ellen ten Damme gespeeld.
toen ben ik een beetje gestopt met live spelen. En toen ben ik in de wereld van de reclamemuziek beland. Want het was heel moeilijk om ertussen te komen. Maar je had van die bedrijven die waren gespecialiseerd in het maken van muziek voor tv- en radiocommercials. En voor zo'n bedrijf ben ik toen gaan werken. En toen ben ik uiteindelijk... zat ik in een studio iets te maken. En toen was Felix daar toevallig ook. Na jaren ben ik Felix tegengekomen. En die vond het ook wel leuk. Om muziek voor commercials te maken. Toen hebben we dat een jaar of 4 samen gedaan. Toen kwam Felix elke dag in Amsterdam zaten we boven op mijn zolder. Zaten we die dingen allemaal in elkaar te steken. En dat had vaak tot gevolg dat je eindeloos aan zo'n muziekje moest prutsen. Want zo'n gast die was dan zo verliefd op het origineel dat hij dat ook weer niet los kon laten. En dan moest er dit aan gebeuren en dat. En dan eindigde je met een 7-koppige draak. Dat was vaak het geval. Maar je had ook gevallen dat er wel geld was om de rechten te kopen. Maar dan wilden ze weer niet het origineel kopen. Dat was dan alsnog te duur. Maar dan hadden ze de rechten en dan moest je iets 1 op 1 namaken. En dat vond ik ook wel heel leuk om te doen. Uiteindelijk bleek het een uitstekende leerschool voor de analogs. Het was op een gegeven moment zelfs zo dat er was een Duits telefoonbedrijf... en die wilde Hello Goodbye van de Beatles nalaten maken. Dat was ook weer een ongelooflijke toestand. Want die klant die wilde dat het heel erg op de Beatles leek. Maar de uitgeverij van de Beatles die wilde dat weer niet. Ze moesten verschrikkelijk aangesleuteld worden aan het ding. En uiteindelijk is het door een donkere zangeres ingezongen. Wat eigenlijk best wel raar was. Maar het is toch gelukt uiteindelijk. In diezelfde tijd dat ik in die reclame dingen zat... toen kwam er ook een verzoek via Rob van Donselaar... om voor Hilfiger een commercial te doen. Eigenlijk voor een fragrance. Een parfum. En toen heb ik een commercial voor Fred eigenlijk gemaakt. Dat was ook wel lachen. Rob van Donselaar, dat was vroeger de eigenaar van Studio Zeezicht. Een vrij gerenommeerde studio in Haarlem. En die ken ik vanaf 1987 ongeveer. Hij is ook al heel lang bevriend met Fred. Hij had vroeger een studio in de stad Haarlem. En daar kwam Fred vroeger met zijn studentenbandje opnemen. En zodoende kenden die elkaar. En uiteindelijk heeft Fred met Rob een plaat opgenomen... met nummers die hij had liggen. Dat was in 2002. En daar is op een bepaalde manier een nummer van mij op terecht gekomen. Het volgende nummer is een nummer van Bart Poppel. Ik hoop dat hij er is. Het is een nummer wat hij onlangs geschreven heeft. Het is een schitterend nummer. Ik ben hartstikke blij dat ik het op de plaat heb mogen opnemen. Het heet Hard. Sindsdien ken ik Fred ook. Kwam ik hem regelmatig op feestjes tegen. En op een gegeven moment kwam hij met een idee om de Beatles te gaan spelen. En dan
albums integraal. Maar goed, er kwam helemaal niks van terecht. En toen, jaren later, toen belde Rob mij op van... Fred die wil dit en dat. Toen zei ik, ja, dat weet ik al lang. Dat heeft hij me al jaren geleden gevraagd. En nou ja, goed, toen is het uiteindelijk begonnen. Nou ja, toen bleek dat ik niet de enige gegadigde was om dit te gaan doen. Dat wist ik dus niet. Ik dacht maar goed, dat was dus niet zo. Maar uiteindelijk ben ik het toch geworden. En toen moesten we mensen gaan vinden, weet je wel, om dat uit te voeren. En toen hadden we al vrij snel, waren Rob en ik het eens dat Jan van der Meij erbij gehaald moest worden. Nou, dat hebben we toen gedaan. En ik en Bico, daar waren we het eigenlijk ook over eens. En toen is eerst Rob mee gaan spelen, maar dat was toch niet echt zijn ding. En toen is ook Diederik erbij gekomen. En het grappige is dat ik eigenlijk bijna allemaal... heb ik al met hun gewerkt vroeger. Ja, eigenlijk vond ik een tributeband een beetje een belachelijk idee. Omdat het wemelt van de coverbandjes en zo. En ja, ik had niet zo goed in de gaten wat Fred nou precies bedoelde. Want ik dacht, ja, een Beatle-band, ja, wat moeten we daarmee? Maar ja, goed, toen heeft hij dat uitgelegd. Hij had een band in Amerika gezien die dat ook deden. Die albums speelden uit de periode dat de Beatles niet meer live optraden. En toen met de mogelijkheden die Fred bood, dacht ik van oei, maar dan kan je er wel behoorlijk uitsteken. Dan kan het wel iets heel anders worden dan een gewone coverband. En dat is wel gebleken. The walrus is barred. Ja, ik zal niet zo gauw een moderne muziekwinkel binnenstappen. Want het zegt me eigenlijk heel weinig wat ik daar dan zie. Ik vind gewoon die spullen die wij gebruiken... dat vind ik veel interessanter. Ik vind het allemaal mooier gemaakt. En het klinkt allemaal al veel mooier. En dus voor mij is dat ook gewoon nog een aspect... wat zo leuk is aan de analogs. Dat ik al die spullen heb kunnen verzamelen. En die hier in deze ruimte omheen heb kunnen... Dus het staat hier ook allemaal. En het is hier een soort man cave geworden. Een soort droom die ik vroeger had... die uiteindelijk uit is gekomen. Het is heel jammer dat ik dan... dat ik daar 60 voor ben moeten... dat het niet veel eerder was. Maar ja, ik geniet er met volle teugen van. Ja, bas spelen als je de Beatles speelt en je moet bas spelen, dan heb je een aardige klus voor de boeg. Want het is niet zomaar bas spelen, maar je moet McCartney volgen. Dus, en die wil nogal variëren. Dus je moet bij elk couplet heb je weer andere loopjes. En een bas, die moet altijd daar zijn. Met een gitaar heb je wel eens een keertje wat rust. Of je kan een beetje... En dat is ook met keyboards en zo. Die spelen niet altijd. Maar een bas is altijd daar. Ja, het leukste album vind ik toch... Wat we hebben gedaan, vind ik toch Sgt. Pepper. Ik weet niet waarom, maar ja... En dan vond ik ook Mr. Kite vond ik wel heel erg leuk om te maken. Omdat het zo'n vreemd nummer is. Met die exotische dingetjes. Er zit ook een soort geluidscollage in. Ja, dat was een ontzettend karwei. Ja, later met Revolution nummer 9 was nog veel idioter.
En er was nog veel meer werk, maar ik vond dat in Kite vond ik ook heel erg leuk om te doen. Met al die orgeltjes en het gedoe. Mr. K performs his feat on Saturday at Bishopsgate. The Hendersons will dance and sing as Mr. Kite flies through the ring. Nou ja, het is een totaliteit, wel een clubje van ook de mensen van het geluid en van de vormgeving. Die komen ook allemaal uit hetzelfde netwerk een beetje. Dat maakt het ook wel heel leuk. Ja, we denken wel eens... Kijk, vooral... We hebben het vaak over het voortbestaan van de Analogs. Als Fred en ik bijvoorbeeld. We zijn toch de oudste. En Jacques. Als wij daarmee mee stoppen... dan willen we natuurlijk dat het doorgaat, liefst. Ja, we denken ook wel eens van... Ja, we zouden ook een Analogs in Japan op kunnen zetten. Of in Zuid-Amerika, noem maar wat. Maar ja, dat is toch lastig, want het is niet zomaar een cast van... Dat hebben we hier ook niet gedaan. Je gaat niet audities houden en wildvreemde mannetjes. Het blijkt toch elke keer, of in dit geval zo te zijn... dat het uit een heel oud netwerk... dat je gewoon meteen weet van... Jan, die moeten we hebben, Jacques en die en die en die. En ja, dat is toch een puzzeltje wat precies in elkaar past. En allemaal zijn het enorme fanaten. Het zal wel heel moeilijk zijn om dat in een ander land bij elkaar te zoeken. Maar ja, misschien kan het. Ik weet het niet.